In een survival situatie kan het voorkomen, om wat voor reden dan ook, dat je een wateroversteek moet doen. Het is handig om te weten hoe je dit moet doen en hoe je dit veilig doet. Oké, er zijn meerdere manieren om het water over te steken. Bijvoorbeeld per boot of per vlot. Dat zou een optie kunnen zijn. Is het water ondiep, dan kan je doorwaden. Maar in mijn geval is het diep en vrij breed. Dus ik ga een drijfpakket maken en in deze video laat ik jullie zien hoe dit moet. Oké, als je aan het verplaatsen bent door een bepaald gebied, dan kan het voorkomen dat je rivieren of stroompjes tegenkomt. Deze kunnen smal of breed zijn, diep, ondiep en snel of langzaam stromend. Het kan zijn, om wat voor reden dan ook, dat je eroverheen moet om van A naar B te kunnen. Dus om te komen daar waar je heen wil. En dan zul je een wateroversteek moeten doen. Nou, ik heb ervoor gekozen om de wateroversteek door middel van een drijfpakket terug te laten komen in de survival serie, omdat het een noodoplossing is. Het komt niet vaak voor dat je tijdens je normale hike een wateroversteek moet doen. Zeg nooit nooit. Echter, het is wel een noodoplossing in mijn ogen. Heb je de keuze om ergens over een brug heen te gaan of een stukje te derouteren zodat je wel de overkant bereikt zonder dat je dit hoeft te doen, dan heeft dat de voorkeur. Oké, in sommige gevallen heb je geen andere keus, omdat er gewoon simpelweg geen brug is of een oversteek. Maar denk ook aan een hostile environment. Hierover heb ik kort gesproken in deel 1. Je doet er alles aan om niet gevonden te worden, gezien te worden, gepakt om te overleven. Nou, dan kun je gebruik maken van de waterwegen en dan komt dit dus in terug. Om je sporen te wissen of te doorbreken. En je maakt natuurlijk geen gebruik van de bruggen, want die kunnen onder waarneming liggen van mensen die niet het beste met je voor hebben. Of er kan een controlepost op staan die je wil ontwijken. Oké, ten alle tijden, voordat je oversteekt, maak een goed plan. Oké, allereerst ga kijken waar je over wilt steken. Nou, bijvoorbeeld daar waar de rivier zich opsplitst in meerdere takken. Het is handig om bijvoorbeeld 2 à 3 kleine takken over te steken in plaats van 1 grote hele weide. Nou, kijk voor een ondiepe oever en bijvoorbeeld een zandbank die je kunt gebruiken om in 2 stappen naar de overkant te kunnen komen en dat soort zaken. Nou, zoek in eerste instantie ondiep en langzaam stromend water, want dan kun je gewoon doorwaden en dan hoef je niet een drijfpakket te maken. 2. Wat is de temperatuur? Is het dusdanig koud, zowel de buitentemperatuur als het water? We weten allemaal dat de combinatie van kou en natte kleding en ook nog een portie wind eroverheen, dat dat geen goede combinatie is. Daardoor kun je onderkoeld raken. Nou, is het dusdanig koud dat dit het geval is, dan is een wateroversteek niet handig. 3. Ik had het er net ook even over. Sterke stroming. Let hierop, gooi desnoods een stuk hout in het water en kijk wat er gebeurt. Een sterke stroming kan echt heel gevaarlijk zijn. Het kan je meesleuren en tegen allerlei ellende zoals rotsen aanbeuken. Is het dusdanig sterke stroming, zoek dan een andere plek op om daar over te steken. Het laatste puntje wat ik heb, punt 4, is check de overzijde, daar waar je eruit wil. De oever. Ja, is het dusdanig begroeid, zowel op de oever als in het water, dat je vast komt te zitten en het jou blokkeert om verder te gaan. En je komt vast te zitten ergens, dat is echt super gevaarlijk. Dus let daarop. Nou, er zijn ongetwijfeld meer punten waar je op moet letten, maar dit zijn de 4 punten die ik jullie wil meegeven. En dan gaan we nu door naar het maken van een drijfpakket. Oké, het doel van een drijfpakket. Het doel van een drijfpakket is om je kleding en je uitrusting droog te houden, zodat je na de oversteek jezelf en je uitrusting inzetbaar houdt om vervolgens je route weer te kunnen vervolgen. Oké, ik heb een plan gemaakt voor mijn situatie, voor mijn omgeving. En ik ga nu een aantal voorbereidingen treffen. Oké, een stukje voorbereiding. Het tenue waarin je de wateroversteek gaat doen. Oké, schoeisel. Trek altijd iets aan je voeten.
Je kunt ook waterschoenen gebruiken, maar in de meeste gevallen, zoals nu ook, heb ik die niet bij me. Haal de zooltjes uit je schoenen en trek je sokken uit. Oké, waarom altijd schoeisel aan? Het laatste wat je wil is dat je net voor of op de oever in iets scherps trapt, zoals een tak of een stuk rots, waarbij je hele voet aan barrels ligt. Oké, schoeisel, heel belangrijk. Verder, je broek of je t-shirt aanhouden. Nou, trek je ze uit, dan heb je het voordeel dat je kleding droog blijft. Maar als we nu heel worst case gaan nadenken, stel je voor dat je tas kwijtraakt tijdens de oversteek. Die tas die verdwijnt met de stroming mee en ergens onder water en je vindt hem niet weer. Dan heb je dus helemaal niks. Nou, ik ga voor het gemak zometeen in mijn zwembroek en mijn t-shirt, zodat ik zometeen als ik in de auto naar huis moet nog droge kleding heb. Dus dat is puur voor mijn eigen gemak. Maar het is wel iets om over na te denken. Oké, mijn mes. Deze wil ik ten alle tijde bij me dragen. Voor het geval ik vast kom te zitten en ik moet iets lossnijden. Een firesteel. En deze combi rekening houdende met het worst case scenario wat we net hebben besproken. Ik ga mezelf nu omkleden. En alle spullen die ik ga gebruiken, die haal ik uit de tas. En alles wat ik niet ga gebruiken, doe ik weer in de tas. Nou, ik heb mijn tas ook zoveel mogelijk waterdicht verpakt, waterproof, door middel van de bivakzak. Benodigdheden. Een rugzak. Zorg dat de clipjes goed dicht zijn en de ritsen. Een poncho of een tarp. Een ringcover. 3x paracord. Dit is een paracord wat bij mijn shelter hoort. Mijn mes. En een firesteel. Oké, ik pak de poncho of de tarp. Zorg voor een vlakke ondergrond. Je wilt je shelter niet kapot maken door een scherpe tak die hier ligt. Leg je tas met de rugkant naar boven op je poncho. En knoop de bovenhoeken van je tarp vast. Doe die hier onder de hengsels door. En knoop ze vast. Doe hetzelfde aan de andere kant. Goed, dan pakken we nu de rainkoffer erbij. En die vouwen aan de buitenkant. Vervolgens bevestig ik 1 koord aan de bovenzijde en 1 koord aan de onderzijde.
het laatste koord bevestig ik aan de tas. Om te voorkomen dat mijn tas kan wegdrijven. Oké, we zijn bijna zover. We moeten even kijken of die überhaupt wel drijft. Nou, dat gaat mooi. So, see you on the other side. Zo, mooi stukje gezwommen, flink stukje. Dus kijken of mijn droogpakket heeft gewerkt. Zo. De tas is aan de buitenkant nat. Daarom is het goed dat ik mijn beefy bag aan de binnenkant heb. Zo, die is mooi droog. Kurkdroog. Nou mooi, dan zie je dat het werkt. Oké, dat was hem weer vanaf mijn kant. Hopelijk was het nuttig en hebben jullie er wat aan. Laat het me vooral weten in de reacties. En hopelijk vonden jullie deze video ook leuk. En dan zeg ik tot de volgende keer. Fred Outdoor out.